dyan. Ayaw kiyempit. Now we got my goodie coming. Ik snap jou, Jack. Ik snap jou. Oké, dan ga ik nou weer ziek. Dat is nou goed, nou is ik klaar. Zo is een goede papatje, dank jullie. Dus kijk, ga groter gemaakt. Nee, te vroeg. Ik kijk nog een makkelijk movie. Jullie moeten nog iets doen. Oké, zie. Ik heb een lekker kleintje. Het oortje. Niet zwaai. Hey, vriend. Moet je omvallen, man? Hey. Ah! Hey, hier. Hier, daar moet je mee slaan niet. Onze vrienden. Hey. Kom, geef me een piggyback ride. Woo. Hey, man. Hier moet je met je eitje. Stadig nou, jullie freak van mij uit.